Friesland. Jongpraters bij René Koster. Omroep Friesland. Alle dagen nij. Goeien en welkom bij Jong Praters. Een landelijk politicus, jong, populair en ambitieus, verliet Den Haag om in Friesland verder te gaan. Is dat nou een promotie of een degradatie? Of gewoon het paard waarom, dat ken ik nog vanzelf. We zullen dadelijk vernemen live op radio en trouwens lieke live te zien op omroeplive.nl. Met Joen aan tafel de listloeker van het CDA, Sander de Rauwe. Goeie, welkom. Bekend terrein eigenlijk dit, hè? Ja, gelukkig wel, ja. Ja, want ik herinner je mij, dat is alweer een heel lang lien. Ja? Een situatie waarin wij hier ongeveer op hetzelfde plak zitten. Ja. Het Jongerenforum. Heel lang lien, tocht ik. Ja. Denk wel 15 jaar lien. Nou ja, zou ik zo wat dat zo Ja, kennen. ja, jou had mij ontdekt. Nou, dat wil ik net zeggen. Nee, dat weten we maar je zissentje in de hart. Maar hoe komt hij er al op het toneel? Nou, dat komt toch René Koster Ja, onder nou, oren. misschien Nee. op het toneel, maar dan net in de CDA-burelen. Want ja, dat is een plak dat jou jezelf vond dadelijk in thuis vielden. Ja, dat klopt. Van jongs af aan. Ik had de gekke afwijking dat ik politiek leuk vond. Ik keek naar de E-team en ik was ook gewoon verliefd op meisjes. Maar op het schoolplein vroeg ik ook wel eens, hebben jullie Hans Janmaat ook gezien? En dan keek iedereen mij heel lang en heel stil aan. Ja, is dat wat een genetische afwijking? Nee, nou, dat zou het dan kunnen zijn. Hij is in ieder geval niet van de familie overgedragen. Want mijn ouders waren en zijn niet politiek actief. Ze hebben nu voor het eerst een postertje hangen van een jonge lijsttrekker uit deze provincie. Mijn vader stemde PvdA, PSP, mijn moeder ChristenUnie. Dus dat daar op zichzelf een CDA uit kon rollen, dat is voorstelbaar. Ja, een mooie middenpartij. Zeg maar. Mooie middenpartij, precies. Ja, Ja. ja. En ze waren wel maatschappelijk ook actief. Maar politiek niet. En dat is in de hele familie niet zo. Een promotie of een degradatie van Den Haag naar Het jou? is voor mij een promotie, want het is voor mij terugkomen. Ik hoorde vandaag ook iemand zeggen, ja, Sander wordt teruggezet door het CDA naar de regio. Maar de waarheid is oprecht dat de regio mij 9 jaar gezet heeft in Den Haag. Ik was raadslid in Bolsward, voel mij heel erg verbonden met mijn eigen omgeving allereerst. Dus ik voel me allereerst een Bolswarder en een Fries, pas daarna een Nederlander of een Europeaan. En 9 jaar geleden vroeg echt het CDA Friesland, Sander, wil jij voor ons naar de Kamer? En dat vond ik een vreemde vraag. En dat vond ik ook wel grappig. Ik zei, ja, best, zet mij maar op de lijst. Maar ik had op geen enkele manier het idee dat ik ook echt Kamerlid zou worden. Ik kan mij nog herinneren dat ik als fractievoorzitter in het stadhuis in Bolsward met mijn 4 collega-raadsleden, we waren met 5 in de raad gekomen, hadden de verkiezingen daarvoor net gewonnen, van 4 naar 5 tegen een trend in. Overal verloren we, maar in Bolsward wonnen we. En toen kwam de brief binnen van Maria van Bijsterveld, toen nog partijvoorzitter. En die vroeg aan alle fracties, kennen jullie nog mensen die we op de lijst kunnen zetten voor de Tweede Kamer? En ik kan me nog het moment herinneren dat ik mijn collega's aankeek en zei mij, en dat we stil waren en goed nadachten, zei nee, we kunnen niemand bedenken eigenlijk die uit Bolsward op de lijst zou komen. En een paar weken later belde de provinciaal voorzitter, die zei, Sander, ze willen je eigenlijk graag eens een keer spreken in het landelijk CDA. En zou je eventueel voor het CDA Friesland in ieder geval op nummer 90 willen staan als lijstvulling. Ja. En dat ik dus nu weer terugkom, dat voelt voor mij echt, oké, mijn mooie dienstplicht zit erop. Mijn landelijke dienstplicht zit erop. Oh, Heb ik 8 zo jaar je het? gedaan. Ja, en ook als een eervolle dienstplicht. Hè. De term plicht heeft altijd een negatieve Ja. klank. Bij mij niet. Want we hebben altijd opleidingen in Nederland waar je rechten kunt studeren. Voor mij kunnen je rechten en plichten studeren. En die hebben we ook allemaal. Wil ik niet te zwaar over doorpraten, maar net zo goed. Maar een plicht kan ook iets moois zijn. Iets wat je mag doen en waar je voldoening uit haalt en plezier. Dus dat weer toch een soort van plicht. En wat je dan noodwaarmee, dat vind je echt leuk. Ja, nou, ik vond oprecht, ik vond en vind de Kamer prachtig. Ik zal het koesteren. Ik zal het soms ook missen. Maar ik kan heel dankbaar terugzien op 8 jaar Tweede Kamerlid. Alleen, zeg je eerlijk bij, ik heb lang gehad, haast tot de dag van vandaag, dat ik best wel moeite had dat ik na 5 jaar al uit de gemeenteraad ging. Want ik was als een vis in het water in de gemeenteraad in Bolsward. Het directe contact, de raadstukken die je op maandag kreeg voor de volgende week dinsdag erop, waarbij het dan ging over de voetbalvereniging Kap of de voetbalvelden, of het ging over een wijk, Plan Noord, die aangepast moest worden. En dat je dan zelf even, kennen daar de mensen, dat je er even naartoe ging op de fiets, even ging horen, even ging kletsen. Ja. En in Bolsward even ging begrijp ouwe het. horen. Even een punt nou. Ja, net van die hele lange zin. Nee, zus, maar. Maar als jou niks zeggen, dan praat ik terug. Ja, dat Dus, begreep ik, ja. Dus ik maak geregeld ik wat zal goed zeggen. Nou, luisteren wij naar willen jou wel graag aan het woord hebben. Maar ik wil dadelijk een heel soort oorzaken nog aan de wadder. En ik op specifieke vragen nog wel even een antwoord hebben. Want hoe Den Haag,
Let je dat nou definitief achter jou? Is dat nou al wis? Nou, in die zin, kijk, ik wil heel graag met het CDA Friesland een mooie en een goede uitslag hebben. En het CDA Friesland is duidelijk een heel geweest. betoog, maar nee, maar ik wil het inleiden. Ja, dat begreep ik, maar Nee. dat moet even wat kwatter, hè? Want anders komen we er echt net rooi, jong. Nou ja, goed, voor mij hebben we de tijd. Maar goed, ik ga naar u luisteren. Maar ik wil ook een serieus antwoord geven op uw vraag. Heeft u zelf ook serieus voorbereid, dus wil ik ook graag serieus beantwoorden. Ik laat Den Haag achter mij, want of ik word statenlid of ik word gedeputeerde, maar beide keren zal ik stoppen als Kamerlid. En die keuze heb ik 3/4 jaar geleden bewust met mijn gezin gemaakt. Oké, dus dat is, ik had toch wat voor omstandigheid het CDA net in het college komt en dus ik geen deputaire levert, Ga ik de Staten in. dan Ja. ga je gewoon als stetelid en ik weet niet dat dat ken, maar dat geldt wel, maar dan zie je dat ik net combineren met het Kamerlid. Je mag het combineren. Ik wil het best wel proberen, maar ik verwacht niet dat het kan. Dus ik heb met mijn vrouw bewust de keuze gemaakt. Na 8 jaar keer ik echt gewoon terug Oké. en ga ik de Staten in. Ja, nou dat wil ik nog graag even helder hebben. Kan je nog een leuke anekdote uit Den Haag vertellen? Ik bedoel, je hoeft het dan net met die meesten verder nog heel lang terug in door. Dus even, want je weet je altijd, nou ik werk glimkin en de positieve kant en ik wil Ja. het even voel als het mag. Ja, zeker. Maar even wat uit de school klappen, ken dat? Een paar dingetjes van. Ja, ik wil alles wel zezen, maar Oh, toch nou, kom is op het dan. net altijd zo spannend als we altijd denken. Ik kan me nog herinneren, afgelopen week was er een item, zou er zijn op Radio 1 over de deur. Hè, dat was de periode dat het CDA achter die vergaderdeur heel erg Ja, moeilijke ja. vergaderingen had. En daar stonden dus 80 journalisten met draaiende camera's. En die draaiden urenlang live op televisie die houten deur. Ja, eigenlijk belachelijke televisie, maar we vonden het allemaal heel spannend in Nederland. En wij ook, moet ik eerlijk zeggen, achter die deur. Maar dan werd er gemeld wie daar wel en niet waren. En Henk Bleker was al een tijdje binnen. Maar de journalisten zeiden allemaal, Henk Bleker is nog niet, Henk Bleker is nog niet. En dat zagen wij dan 4 meter achter die deur, hoorden we het live. En we hebben heel lang getwijfeld. En daar heb ik spijt van gehad achteraf. Maar we zeiden tegen Henk, doe die deur even open. Zeg even tegen mensen, ik ben er wel hoor. Ja. En dat hebben we overwogen, maar dat hebben we het niet gedaan. Hadden we het maar gedaan, Ja. was prachtige televisie geweest. Ja. Of hij hier eruit kwam om even te pissen of zo. Ja, precies. Dat komt En er dan nooit ook gewoon even zeggen, ik ben er wel hoor. niet. Ja. Dus Ja. wij werden in de gaten gehouden, maar we hielden de rest ook in de gaten. Maar bij Jogge als boetensteender van Den Haag, maar een liets bietje. Maar dat wil ik wel zijn, het is eigenlijk gewoon een slangenkuil. Ja, ben ik het niet mee eens. Oh. Ik hoor dat te vaak en dat vind ik... het is niet mijn persoonlijke ervaring. Mijn ervaring is dat wie goed doet, die goed ontmoet. En of je nu in een winkel staat, of je bent nu een docent, of vul je beroep of je staat ze maar in. Mijn instelling is wie goed doet, die goed ontmoet. En dat geldt ook voor mij. Kan ik oprecht zeggen, ik mag nu al een beetje gaan terugkijken. Maar ik heb een hele goede periode gehad in Den Haag. Heb best wel eens even gedonder gehad of ruzie gehad. Ook altijd weer eruit gekomen, maar dat heb je overal wel een keer. En mijn ervaring is, als je goed en fatsoenlijk en ook vriendelijk met mensen omgaat, ook in de Kamer, kom je een heel eind. En kun je een hele mooie periode hebben als volksvertegenwoordiger. Ja. Ik hoorde jou trouwens nou weer Hollands praten. En jij ik Fries praten in het begin van de campagne. Ik denk van, hij stapt oer op het Fries. Ja, maar nou val je toch weer waarom in het Hollands. Zie je dat Nou, ik val net per ongeluk, waarom. Nee, ik dacht beide. En dat heb ik dat zijn Chinese jongeren. Want de CDA-jongeren had mij zijn, Sander, we willen wat vaker het Fries keren. En dat zul ik echt bezieken, dat zul ik echt dwaan. Maar ik zal beide talen spreken. Voor mij is het Wolsa. Ik moet er wel weer even inkomen, want het Frieske wil ik graag goed doen. En het is net een hele makkelijke taal. Aan de andere kant, ja, ik keer het vaker nog. Alleen nog net zo volle, net zo vaak in Den Haag. Dus het komt wel goed. Ja. En ik ga thuis zijn, ik zil het vaker broeken. Maar net altijd, want ik vind, je moet beide talen echt gewoon spreken. In Friesland, op stritten. Zeker, het hoeft van mij ook helemaal net. Maar het voelt mij gewoon even op. Dus daarom verneem ik er even. Nee. Nee, snap ik. Maar ik denk, jij maar wel vaker op de radio. En dat is soms wat vaker al in het Fries. En dat zul ik ook wat vaker doen. Maar net altijd. Maar ik wil het heel graag. En ik zil het ook beziekje. En het zo stadig aan slacht het ook wel, denk ik. Ja. Nou, dit gaat nevens mij al heel geef. Vind ik ook wel. Denk Dus ik. ja, ik zou hard zeggen, dan wat ik nou geen fout meer maatje. Nou, Dus dat vind ik dit niks. hierbij. Nee, je mij best van dan het even Ja, vragen weet ik. kan En dat vind ik ook heel mooi. Want Maar ik vind het al mooi dat het beziekje om gewoon. Ja, het wil ik graag. Maar wat mij nou vernuwt is dat CDA jongeren jou dat vregen. Ja, Ik denk bijzonder. dat bij name jongeren hield iets wat minder Fries worden. Ja. Dat hij ermee met nog wel spreken, de ben eigenlijk net meer. Ja, en die vregen jou nou van. Ja, ik werd ook echt verrast. Ik dacht, wat bijzonder. Maar ze hier echt een speciale jongvaar, waarvan ik net wist dat het Jero Gong,
We zeiden, kom eens Del, Sander. Een hele gezellige jongen. Echt prachtig over de politiek en protte vertrouwen. En ik zei ook, Sander, ik ben heel grutsk bij. Maar aan het eind van de jongen zeiden ze, een verzoek, een serieus verzoek. En toen heb ik een liedse woordenboekje gekregen. Maar ik het verziek van graag wat vaker in het Fries. En dat vind ik echt een krachtig en heel mooi signaal. Dat uw eigen CDA-jongen sissen, Sander, wat vaker in het Fries, het Kimmel. En ik heel mooi dat je dat dan vervolgens opvolg je. Ja, en het beziekje. En maar ik zal de werkwoorden en zo. Ik ben een bolsvader, hè? Dus dat mag ook wel. Ja, dat kan zeker, want dat gaat heel makkelijk. makkelijk. Van oorsprong en dan liep dat wel wat op elkaar. Ja, maar ik was vandaag in Dokkum en toen zei ik tegen de ondernemer, nou, dan kind vandaag ook wel even in het stadsfries, want je bent allemaal Dokkumers. Toen zei ze, nee, gay Friesk hier, wel gay Friesk, net geen stadsfries. Oké. Dus, nou ja, daar ben je meer in hoe verdeeld. Ja. Dat is net het geval hoe je platel is. Want dat hij in Chenne en ik om een beetje een beeld te krijgen van waar is die Sander de Rauw en wat voor muziek vindt hij leuk en wat vindt er een jonker de politiek verder ik nog wichtig. Maar die muziek dat vind ik een hele aardige Max Visser. Het begint met Mark Knopfler. Ja. Wat jaren we daarvan en waarom dat? Nou, Mark Knopfler is, kijk, ik mag heel vaak lang in de auto zitten en dan is het heerlijke muziek om er even op te hebben. Want Mark Knopfler is aan de ene kant on-the-road muziek. On-the-road muziek en het geeft wat power en het is aan de andere kant ook wel wat rustig en mooie teksten. Hij heeft nu deze week een nieuwe cd en hij heeft nu een heel mooi nummer geschreven over een vrouw, een schrijfster, een Engelse schrijfster die echt bestaan heeft en die al haar waardering kreeg nadat ze doodging. En ik vind dat mooi, omdat hij het aanstipt van pas op. En het past ook bij mijn levensvisie. Geef geen bloemen, leg geen bloemen op het graf, maar geef ze nu. Zeg niet dat je van iemand hield, maar zeg het nu. Leef niet in de toekomst of in het verleden, maar leef nu. En dat nummer, daar moest ik heel erg aan denken aan deze levenslessen. Leg geen bloemen op het graf, maar geef ze nu aan je geliefde. Dat is voor mij een belangrijk punt, om dat nu te zeggen tegen de mensen van wie je houdt, omdat het anders te laat is. En daar gaat dit nummer in mijn ogen een beetje over. Het is een nieuw nummer, lekkere melodie, maar ook een hele mooie tekst. Was on another level when she got a book of medal. She was dead in her grave. After all she gave, after all she gave. Beryl, every time they'd overlook her when they gave her a book, and she was dead in her grave. After all she gave, after all she gave. It's all too late now. It's all too late now. It's too late, you devil, it's all too late. It's too late, you devil, it's all too late. Devil, the tobacco overtook her when they gave her a book, and she was dead in her grave. After all she gave, after all she gave. It's all too late now, it's all too late. Devil, it's all too late. It's too late, you devil, it's all too late. Devil was on another level when she got a book of medal. She was dead in her grave. After all she gave, after all she gave, after all she gave. After all she
Mooie actuele muziek en toch klinkt het alsof we het al heel lang koen. We draaien het op verziek van Sander de Rauwe, wie van Mark Knopfler trouwens van de laatste CD. Sander de Rauwe zit hier omdat het listelijk is van het CDA bij de stedenverkiezing van komende Waage. Het komt nog wel heel erg dichtbij. Ja. Nou ben je altijd optimistisch ook. Ja. Dus het CDA krijgt een geweldige uitslag naar FCO. Nou, ik hoop je dat we winnen. Ik denk het echt, maar ik weet net hoe grut. Het wordt wel spannend, denk ik. Want wie zou er dan grutter worden kunnen als je hem? De Partij van de Arbeid die doekelt naar beneden, is een gedachte. Ja, maar Friesland is altijd of PvdA of CDA geweest. En die verschillen zijn nooit groot geweest. Friesland is wat conservatief in het stemmen. Dus de winst is hier wat minder groot. En het verlies is hier wat minder groot als landelijk. En dat is ook mooi. Dat toont ook Friesland. Dat Friesland dat meer een eigen stem geeft. Maar ik weet het niet. Kijk, de PvdA heeft nu 11 en wij slechts 8. Dus wij hebben echt een hele inhaalrace te maken. Willen wij de grootste worden? Ik weet het niet. Hoeven maar niet te winnen en de rest verliest de Partij van de Arbeid wel dan. Ja, maar ik moet het nog maar zien. Ik ben er echt van overtuigd. Het is voor ons heel erg belangrijk dat onze achterban gaat stemmen. Want het spant er echt om woensdag. Niet deze keer, maar de keer daarvoor waren het slechts 300 stemmen verschil wie de grootste werd. En daar wil ik even naar vragen. Is dat belangrijk? Uiteindelijk is dat, vind ik, toch wel belangrijk. Niet zozeer omdat je zozeer de grootste wilt zijn, maar uiteindelijk toch omdat je, denk ik, wel meer invloed kunt uitoefenen op het beleid. Of je de tweede of de derde bent of de eerste, dat maakt gewoon uit in de politiek. Zodat ik het meisje in de geerstelling van het college. Nou, wat mij betreft, welk college er ook komt, met of zonder het CDA. Ja, nee, dat begrijp ik wel. Die riedels moet je ook gewoon even zeggen. Nee. Ja, oké, best. Heb ik het bij deze één keer gedaan. Maar ik wil het ook zeggen. Maar naar wat voor college je ook toe gaat, iedereen moet zich ook thuis voelen. Dus wat voor uitslag er ook is, bepaalde dominantie is nooit goed. Want uiteindelijk geloof ik heel erg, ook juist in de Friese politiek, dat je het echt met elkaar moet doen. Meer dan in Den Haag. Maar we zien in Friesland een college dat ik de ChristenUnie inviert. Waarvan een heel soort mensen zijn van, die doen het best goed. Ja. Die helden ik een goede uitslag. De Partij van de Arbeid waren de grootste. Ja. De ChristenUnie verdween uit de coalitie en de FNP-kamer waarin plakt. Dat klopt. En daar heeft zou dat net gebeurd wezen het CDA de grootste wie? Dat is eigenlijk de vraag. Dat zou best kunnen, want de keer daarvoor was het CDA de grootste en toen zat de ChristenUnie erbij. Dus de grootste partij heeft best wel keuze heeft invloed op wie eventueel de derde, vierde of vijfde partij erbij wordt. Als je hem nou de grootste wordt, komt de ChristenUnie er weer in? Nee, niet automatisch. Want ik wil heel graag, als we de grootste worden, sowieso een zorgvuldig proces waarbij alle partijen mee gaan doen. Niet zoals de vorige keer volgens mij is gegaan dat er al heel snel een keuze werd gemaakt door de grootste partij. Jullie wel, jullie niet. Dat gaf volgens mij veel frustratie. Ik heb zelf, ben ik informateur in Zuidwest geweest de afgelopen keer. En dat heb ik heel bewust, heel zorgvuldig willen doen. Omdat ik alle partijen wil respecteren en ook de gelegenheid wil geven om mee te kunnen doen. En dan moet je uiteindelijk de keuzes gaan maken op, is er een match? En kun je het inhoudelijk met elkaar eens worden? Maar ik vind de persoonlijke component, kun je met elkaar een team vormen, vind ik persoonlijk belangrijk. Ja, dat begrijp ik. Maar als het de keuze wordt van als derde partij erbij de FNP en de ChristenUnie, dan zou het best wezen kennen als je hem de grootste binnen, dat dan de voorkeur weer naar de ChristenUnie keert. Dat zou kunnen, maar het zou ook een andere partij kunnen zijn. Ik kijk echt naar D66. Ja, bijvoorbeeld. Maar ja, vul ze allemaal maar in. Er is één partij waar ik het minder vanzelfsprekend vind, dat is de PVV. Dat is net Uitsletten. Nou, ik vind het volstrekt onrealistisch. Laat ik graag gezegd hebben, ik heb echt respect voor alle politici, ook zeker voor de PVV. Ze hebben het niet makkelijk, ze krijgen veel bagger over zich heen. En ik vind dat zij mogen zeggen wat ze mogen zeggen. Dus ik heb daar diep respect voor. Alleen, ik heb op basis van mijn eigen ervaring gezien dat daarmee samenwerken onmogelijk is. Ja, je neemt het, in het paspoort zat het van de morgen in de oude krant, dus die zelfs in je van de dieptepunten uit jouw carrière. Ja, nou net in dit wie hem gewoon. Voor mij gold, de samenwerking met de PVV is mislukt. Dat moet gezegd worden. Ik vind dat we de poging moesten wagen, want ik vind het CDA een verbindende partij die niet op voorhand zegt jij wel, jij niet. Dus ook verbindende partijen houdt in dat je een brug kan leggen tussen iets wat niet bij jou past. Want verbinden met vrienden, dat kan iedereen wel. Heel veel politieke partijen noemen zich verbinden. Maar sluit op voorhand allemaal uit. Wij als CDA hebben met heel veel pijn het geprobeerd en het is mislukt. En de PVV heeft twee moeilijke dingen, vind ik. Eén, de vraag is nooit hoeveel zetels ze krijgen, maar de vraag is altijd hoeveel zetels ze houden. De kiezers worden niet beloond door de PVV, want binnen no time is iedereen weg met ruzie. Vind ik zonde, maar iedereen heeft het recht om te stemmen. Maar het tweede is, wij hebben met veel pijn en moeite geprobeerd om toch een brug te slaan. En die brug is opgeblazen. En dat neem ik wel mee. Ja.
En toch, als ik jou vreet je van, sluit je het uit om mij gaan geer te Nou, werken? dan zeg ik uit fatsoen, ik acht het volstrekt onrealistisch. Ja. Alleen uitsluiten vind ik een rotterm. En zelfs PVV'ers, mij alle ondervinding die je daarmee hebt, word je dus nog net uitsluit. Ik vind uitsluiten een rotterm. Dat is misschien ook wel het grote verschil tussen, vind ik, het CDA en de PVV. Ik vind de PVV een partij die uitsluit. Daar bekritiseer ik ze op. Als je nou zelf hun gaat uitsluiten, ben je haast net geen haar beter. Maar ik zeg er eerlijk bij, ik acht het volstrekt onrealistisch. En ik zou het dus zelf ook niet willen. Maar ik wil niemand uitsluiten. Ik vind juist dat is de kern van het CDA, mensen niet uitsluiten. Ja. Dus daarom ga ik die term niet gebruiken. Ik snap het. Dank u wel. Het is helder. Ja, het wordt even, maar ik begreep het eindelijk. Nee, ik begreep dat je net meer is, maar dat hoeft ik niet. Ja. Jou bent altijd om Friesland gaat, de bestuurder van Friesland. Aan de ene kant een insider, maar toch vooral ik een boetensteender. Want jou hebt vooral vanuit Balzert, maar dan ik uit Den Haag. Jongen van hoe het provinciaal besturen die je, ik mij het CDA onboord. Ja. Hoe has het die van jou? Ik heb heel veel bewondering voor hoe het CDA het gedaan heeft. Want het CDA heeft een heel moeilijk begin gehad. Kijk, het CDA verloor de vorige keer heel fors. Ging van 11 naar 8. Niet veel later ging Sjoerd Galema weg. In de fractie zelf is heel veel verdriet geweest door het overlijden van een aantal dierbare mensen. Dus onze club heeft het provinciaal heel moeilijk gehad de eerste jaren. En dat zie je van buiten niet. Maar omdat ik een insider ben, zie ik eigenlijk alles. Dus ik heb ontzettend veel respect voor hoe de club door die moeilijke periode heen gekomen is en uiteindelijk zichzelf weer hervonden heeft. Maar mijn fractie, onze fractie in de Staten, heeft de eerste jaren echt een pittige tijd, vooral intern gehad. Maar ik bedoel eigenlijk, beleidstechnisch. Hoe had Friesland het dienen bij het provinciaal bestuur? Zie jou zelf hege cijfers? Ja. Is dat te jochten? Nou, of je een beetje meer zelfkritiek hier hun wil zien? Ja, ik vind dat. Kijk, weet je, het is heel verleidelijk om daar allemaal opvattingen over te hebben. Dat vind ik. Ja, die wil ik graag jaren. Snap ik. Ik vind het eigenlijk niet netjes als ik dat ga doen. Omdat ik waardering heb voor een inzet. Maar ik zeg oprecht bij, ik vind dat er degelijk beleid wel is gevoerd. Ook met goede intenties. Of het allemaal lukt en allemaal geslaagd is, weet ik niet. Maar ik vind over het algemeen het Friese bestuur, en ook de afgelopen jaren, daar kan Friesland gewoon trots op zijn. Het zijn alle 5 mensen, ik noem nu even de gedeputeerden, die met hart en ziel het goed doen. Wij hebben hier geen schandalen. Hè? We hebben hier geen gesodemieter. Dingen die finaal spaak lopen. Wel eens dingen waar je kritiek op kan hebben. Gebrek en dat we in die dossier zetten. Alleen nog maar applaudisseerd. Absoluut niet. Dan zag je ook een gebrek aan regie. Maar ook in de zin van gedonder van de schandalen zoals Limburg. Wat ook. Dus het is heel makkelijk om kritisch te zijn op alles. Maar het is ook heel knap om je zegeningen te tellen. En in de politiek worden zegeningen vaak wel door de eigen mensen geteld. Maar vanuit buitenstaanders niet. En ik ben hier een buitenstaander. Ik zeg oprecht welke kleur er ook zat. Ik vind dat ze het gewoon knap gedaan hebben. Wat hier beter, Marten? Nou, ik denk dat het college daarin wel zelfkritisch is geweest. Hans Kons was daarin, vond ik oprecht eerlijk. Die zei, het onderwerp Wurkje voor Friesland hadden we veel eerder moeten doen. En dat zie je nu ook. Het komt nu een beetje van de grond. Het is nog maar de vraag of het allemaal goed gaat. Heel veel geld wordt aan de kant gezet. Ook voor een deel veel subsidies. En de vraag is eigenlijk niet of dat te laat is geweest. Die conclusie, dat is een pijnlijke conclusie, hebben ze zelf getrokken. Dus ik zag ook wel dat ze elkaar hoge cijfers gaven. Mag ook. Maar ik vind er mag ook bij gezegd worden, ze waren ook kritisch over zichzelf. En dat is ook wel weer een pluspunt. En op dit punt denk ik wel dat het zwak was. Ik vind ook het windmolendossier en ook Tialf heb ik wel gebrek aan regie gemist. En binnen dat dan ik momenten dat je als Tweede Kamerlid en Fries, dat je dan zo'n provinciaal politicus of een deputair het even opbelt en zegt van jongens, nee? Nou, in het informele, als iemand daar ontvankelijk voor is wel. Maar ik vind echt, als Kamerlid moet je hier niet als een halve rechter gaan rondlopen. Daar ben ik ook nu voorzichtig met mijn kritiek. Partijgenoot misschien? Partijgenoot met enige standing? Ja, maar kijk, kritiek geeft altijd best wel iets kwetsbaars. En de beste kritiek kun je geven als van beide kanten ontvankelijkheid en respect is. En dat je toch gewoon nemen dat tussen partijgenoten er als basis in wel besteedt? Zeker als baas, maar iedereen weet hoe het is om te gaan met kritiek. Dat vind je niet leuk en je voelt je ook heel gauw kwetsbaar. En dan zeker een Kamerlid, hij heeft toch een beetje statuur. Als hij dan in één keer allemaal oordelen gaat geven over wethouders, staatsleden of gedeputeerden, vind ik niet goed. Als mij erom gevraagd wordt, 1 op 1, ben ik graag bereid om daar heel eerlijk over te zijn. Ook heel respectvol. En dan leg ik het ook op tafel. Maar ik heb mij de afgelopen jaren niet gevoeld. Ik dacht van, ik ga eens even bellen. Dat was uw vraag. Heb je wel eens iemand gebeld? Van ik zie dan dit of dat gebeuren. Daar wil ik voorzichtig in zijn.
Ja, maar ja, je had natuurlijk allerlei oerlissen. Ja, dat wel. Formeel klopt. werd je hem Ja, hoor. op verschillende niveaus mee Ja. waar van gedachten. Klopt, dat is waar. Ja. Dat, en ook binnen het CDA is dat echt geregeld. Dus ook de komende jaren, de afgelopen jaren, eens in zoveel tijd komen de Kamerleden bij elkaar. Met de gedeputeerden, met de fractievoorzitter, met de partijvoorzitter. En dan zorg je dat de lijnen goed lopen. En dat zijn inderdaad ook wel momenten waar vooral politieke afstemming plaatsvindt. Maar wat minder persoonlijke functioneringsgesprekken. Je ben ik wel wat een PR-mondje, hè? Je weet het de Ja. publiciteit al die wat te vinden. Ja, soms wel. Ja, Ja, maar soms daar moet je wel, ook eigenlijk alert op altijd zijn. wel. Ja, maar daar Ja. ben ik bepaalde techniekjes, trucjes voor die je ook gewoon tapassen. Hij je zich wel eens verteld. Ja, klopt. Maar Van dat je op een vrete midje dan even weer wat. Je kijkt wel eens een passenbrugje uit waan en dan weet ik zeker. Dan zie je morgen de cameraploegen weer bij me in de achtertuin. nou, in de achtertuin net, want dat wil mijn vrouw net. Maar, Maar bij wie is van bij wie is van spreken Ja. wel. Kijk, het werk van een politicus is oprecht, net als mijn werk destijds in een winkel, goed luisteren naar de klant, goed luisteren naar de burger. Daar wel een eigen opvatting over hebben en die ook vervolgens naar buiten brengen. Mijn kritiek op het CDA was altijd van jongs af aan, ik vind het een geweldig, keurige, degelijke, saaie partij. En ze hebben de boel echt wel op orde, maar ze weten van geen wanten en weten om het naar buiten te brengen. Dus ik ben zelf ooit lid geworden om 2 redenen. Ik wilde vanuit het geloof lid worden, vanuit UC, had ik kritiek op. En mijn tweede punt was, ik vind dat de partij zo ontzettend matig communiceert. Daar niet toek op is. Ja. En misschien is het om die reden wel dat ik daar zelf dus wel mijn steentje aan bijdraag. Dus ik moest ook wel wat geniezen toen we hier zitten. Go de meesten niet naar je hartje, zit het even uitlezen. Maar wij zitten aan de tafel. En het eerste wat er die voordat we zitten wie een CDA-sjaal. Het zal wel in stemmig CDA green wezen. Ik ben de kleurenblind. Ja. Maar die had er zo op tafel, Dellijn, even goedje naar de Ja. monitor. Zodat het logo CDA eruit knalt Ja. op het beeld. Ja, nee, klopt. Dat is Sander de Rauwe. Hè? Ja, klopt. Je moet er goed over nadenken. Je moet bewust werken en leven. Je moet en ook als het gaat om wie ben je, hoe sta je in het leven. Maar ook de uitstraling van de partij. Daar moet je netjes en fatsoenlijk mee omgaan. Wij pakken de muzieklist er weer even bij. Dan maak ik even weer een briefje omdraaien, want het zit ergens achterop Ja. in de gouden giet. Ja. Wij hadden Caro Emerald kleersteen, Lekker. Tangled Up. Is dat gewoon lekker Ja, om te dat is draaien? puur of, lekker. Daar zit helemaal geen mooi verhaal nou, aan dan vast. worden we dat Lekkere ik muziek. net jaren, dan hup, komt ze. I took the perfect avenue down the road to both of you. Did I go Dutch? This is too much. With all the money in the world, you could never buy this girl quite enough. It will be tough. If romancing me with neons is something you should do, make the letters bright and luminous and blue, and get me waking up, shaking up, tangled up. You could be quaking up, making up, tangled up. You can't be faking it, making it for my love. If all is tragedy, don't get me tangled up. I can't separate your sins. To me, you're acting like you're twins. This is a mess. Is this a test? How many guesses do I get till only one of you is left? You're quite the same. If love's the game, I want to see emotions color in the sky to the point it will make me wanna cry and get me waking up, shaking up, tangled up. You could be quaking up, making up, tangled up. You can't be faking it, making it for my love. If all is tragedy, don't get me tangled up. Tangled up. Treating girls like a yo-yo is a no-no of a monumental kind. If playing with your string happens to be your thing, it's easy to say to both, oh, never mind.
and get me waking up, shake it up, tangle up. You could be quaking up, make it up, tangle up. You got me faking it, making it for my love. Before it's tragedy, don't get me tangled up. Tangled up. Muziek van Caro Emerald draaien we net samen. Maar omdat Sander de Rauwe Listloekers van het CDA erom vregen had, vind ik net een verhaal bij gewoon omdat het mooie muziek is. We praten met hem omdat het haast steert de verkiezingsbinnen. We zullen dadelijk ik even weer associëren het liedje met de 24 onderwerpen dat een snelle reactie op vregen wordt. Leidt er ik wel, maar ik pak nog even weer het Friesland Kiest verslagje erbij, zodat dat van de morgen in de Leeuwarden Krant te stier. Is trouwens ook een website, frieslandkiest.nl, kan je over alle partijen waarom vinden wat de Friese media daar schreeuwen. En dat is een soort, kan ik je hem vertellen. Maar het ging mij even over de meest inspirerende persoon. Antwoord: Jezus, Zoon van God. Ja. Haast hetzelfde antwoord als Anja Haga van de ChristenUnie ik joeg. Ja. Is dat letterlijk van jou het geval? Alle dagen weer, is dat de inspiratiebron? Ja, in ieder geval alle weken. Want zeker in deze drukke campagnetijd kan ik me voorstellen dat het een keer ontschiet. Maar zoals dat terecht gaat bij journalisten, die korten de antwoorden wel eens in. Dat moet ook bij politici. Dus mijn oorspronkelijke antwoord was: ik laat me echt door heel veel mensen inspireren. Bekende en onbekende. Maar ik had opgeschreven, maar er komt steeds weer één iemand uiteindelijk in terug. En dat is Jezus, Zoon van God. En daar is dus van gemaakt in de Leeuwarden alleen dat laatste zinnetje, dat begrijp ik. Ja, maar ken je uw deal nooit meisje van hoe dat dan gaat? Nou ja, kijk, minder dan Anja Haag, ook op een andere manier. Je zult mij niet zo gauw, ook in politieke debatten, horen spreken over het geloof. Ik laat me daar zeker politiek gezien heel graag door inspireren en door motiveren. Maar het geloof is voor mij persoonlijk het fundament. Dus in gebed, in stille tijd, in een mooie en een moeilijke moment in het leven heb ik 100% steun aan het geloof. Ja, en dat is het christelijk geloof en dat ontstaat bij wat we ook binnenkort weer vieren met Pasen, de wederopstanding van Christus. Ik had het vader gewoon om eens een keer. Ik ben een fractievergadering van het CDA in Den Haag te wezen. Ja. Dan begin je met mijn gebed en een stukje Bijbel. Gebeurt dat bij de Steerten? Ja, ik zal het sterker vertellen. Inderdaad, in Den Haag doen we dat elke week. Dat weten heel veel mensen niet, dat hoeft ook niet. Maar als de sprake nou, ik vertel het nou, omdat ik toen toevallig bij zit. Ja, bijzonder. Want journalisten mogen eigenlijk nooit bij zitten. Dat is een mooi moment. Maar ik vroeg afgelopen week de fractiestatuten op van de Statenfractie. Want ja, daar ben ik straks onderdeel van. Dus ik dacht, ik wil eens even weten wat daar nu precies in staat. En ik weet het artikel niet meer. Voor mij is het artikel 6.3. En daar staat in: de vergadering wordt begonnen met een stuk lezen uit de Bijbel. Dus het staat zelfs in het fractiereglement. Ja. En ik weet ook dat het gebeurt. Dat zei ik dan weer net zo vol. Want het meest bidden dus omdat het mat, omdat het ergens in het statuut staat. Dus ik van nou ja, ik ga liever dat het dus het komt uit dan toch nog. Nou, mijn ervaring is, overal waar ik kom bij het CDA, daar wordt nog heel vaak begonnen met echt uit het hart, of een stukje uit de Bijbel, of een gedicht van Toon Hermans. Heel verschillend, maar altijd met even een ander moment dan die politieke hittaai. En dat vind ik. Dat is prachtig. Ja, en had een gemeente een ambtsgebed docht, waarbij de burgemeester die er net in is achter dat van een papier gevallen is? René, ik ga je eerlijk zeggen, dat hoeft voor mij dus niet. Want inderdaad, net wat jij zelf net ook suggereerde, het moet echt uit het hart komen. Ik noemde even dat artikel uit het reglement van, moet je eens kijken hoe diep dat er nog in zit. En ik respecteer alle raden die dat doen, ook alle fracties die dat doen. Maar het moet inderdaad uit het hart komen. En het is wel zo bij ons in de fractie, ook in de Tweede Kamer. Het ene Kamerlid vindt het heel fijn om het te doen. De andere ziet er wat tegenop tegen die opening. En iedereen doet het weer op zijn eigen manier. En daardoor zie je toch even wat van de binnenkant van een politicus. En dat is heel waardevol. Nog even over de volgorde op de list. Hè. Ik wil wel de provinciale politiek in, maar dan word ik op nummer 1 staan? Nee, ik zei, jongens, ik ben heel graag beschikbaar. Alleen, ik ben er heel eerlijk in geweest. Ik weet wat ik wil. En ik weet ook dat 2 of 3 kapiteins op één schip nooit heel verstandig is. Dus
ben ik heel eerlijk en open in. De commissie vroeg aan mij, goh Sander, zou je ook op nummer 3 of 4 willen staan? Toen zei ik denk niet dat het verstandig is. Want als ik op 3 of 4 sta, ga ik me toch overal mee bemoeien. Nee. Daar kwam het op neer. Maar, ik vind zo'n sneu van Sietske Poepjes. Die had het voortreffelijk dien. Ja, dat meen ik serieus. Nee, klopt. Die had haar het snot van Regenburg hier in de provincie. Ja, geweldig. Hoe griezelig zichtbaar. Ja. Het gezicht van het CDA. Ja. Zo denk ik op een poster ik best waan. Ja, denk ik ook. Komt er zo'n snotnoos uit Den Haag en die zei het van ik mag noemen niet in worden. Ja, voor mij is Sietske zelf nog, die is een halfjaartje ouder. Dus die snotneus die ben wel geliek. Nee, maar wij waren meer mensen die echt geschikt waren als lijsttrekker. Dus het CDA mocht zich gelukkig prijzen met een luxe probleem. Sterker nog, wij mochten maar 50 mensen op de lijst. En we hadden 70 kandidaten. Hebben we nog nooit meegemaakt. Dus we hadden keuze. Ja. Maar jij vindt het minder sneu voor Sietske Poepjes dat ik het vind? Misschien wel, maar ik vind het alleen maar mooi dat jou dat zei ze. Maar Sietske en ik vinden het geweldig leuk om als team, ook met de rest, erop te zitten. En ik denk dat Sietske deze dagen ook wel denkt, het is ook wel noffelijk, want Sander moet overal naartoe, heeft nu alle stress. En Sietske dacht gewoon voluit mij. En je zit er gewoon dadelijk toch jonkeren waar beide als deputaire. Misschien wel, ik hoop het van harte. Dus heel even associëren. Ben je daar klaar voor? Ja. Nou, Jebben. Maurice de Hond. Aardige kerel. Sjenky Knecht. Geweldig temperament. Social media. Noodzakelijk voor de politicus van deze dagen. Het wetterskip. Heel degelijk goed bestuur, houden zo. Paus Franciscus. Inspirerende man waar ik als protestant nog heel veel van kan leren. Oekraïne. Een puist in Europa die ettert en dat is uiteindelijk niet goed voor de huid. Frieske Universiteit. Realistisch blijven mensen. Asielziekers. Altijd welkom, maar mensen die hier komen alleen vanwege de portemonnee, helaas, het spijt me, daar zijn de grenzen niet voor open. Vakantie. Heerlijk, 1 keer per jaar, midden in de zomer. Een twaken. Een twaken, ja, die hebben we net zo volle jood. Opzinten. Opzinten omleeg in Friesland, binnen 4 te heeg. 50 Shades of Grey. Dat is die film. Laat ik volledig aan me voorbij gaan. Android. Zeg me ook wat minder. Po-nieuws. Ik vond het knap dat ze weer een nieuw publiek konden bereiken, maar het was soms grof en niet mijn favoriete. Het alcoholslot. Gaan we mee door. Het is een paardenmiddel en het werkt fantastisch. En de mensen die het krijgen vinden het niet leuk, maar er gaat nog wel een politieke discussie over komen. Anneke Dauma. Een fijne vrouw die past bij Friesland en het gevoel aangeeft met z'n allen. Sint-Anna-parochie. Sint-Anna-parochie. Altijd als ik daar kom, krijg ik een zak aardappels mee. Rentmeesterschap. Een van de allerbelangrijkste punten van het CDA. Denken om de toekomst, qua natuur, maar ook qua portemonnee. NS. NS, knappe organisatie, gewoon op de gewone lijnen, maar een kwetsbare organisatie bij grote projecten. Ezonstad. Ja, grootschalig, van bovenaf, niet bij de mensen passen. Turkije. Turkije radicaliseert, gevaar voor Europa. Anjem. Anjem, geweldig plakje, maar ik kom er net zo vaak. Culturele haatstad. Grote kans als we ervoor zorgen dat iedereen meedoet en het bedrijfsleven meer mee gaat doen. Geen onderwerp worden met de grote K van kunst. Dan haken we af. Louis van Gaal. Hele gedreven man en dat inspireert. Gospel. Gospel. Heb ik zelf net zo volle mooi, maar de watskip erachter, geweldig. Dat wint 24. Hoe welke van deze zaken moet je nou wel wat meer zitten? Maar ik lees je er nog wel in bij. Nou, nee, de opcenten wil ik het wel graag horen. Maar dat is puur politiek, dat snap je al wel. Ja, maar ik wil graag daar wat over zeggen. Ja, de opzint. Dat is dus zeg maar de provinciale belasting die het via de wegenbelasting heven wordt. En het schijnt dat die in Friesland nogal aan de hege kant is. Die staat in het maximum on, heb ik begrepen. Ja, van wat mij wil de provincie ik een mooi bankrekening had. Precies, en daar ligt het punt. De opcenten zijn een beetje stil belastingen en in Friesland zijn die ongekend hoog. En er is hier ook geen cultuur. En dat spreek ik iedereen mee aan, ook het eigen CDA. In het verleden, in de laatste jaren verandert dat. Maar jongens, hebben we nou niet genoeg op de bank staan? Kunnen we niet de belasting een keer verlagen? Elke keer weer gaat hij omhoog, omhoog, omhoog. En wat zie je dan? Uiteindelijk zie je dus een hele grote provincie ontstaan met veel ambtenaren die zich overal mee bemoeit. Goed bedoeld altijd, niks mis mee. Maar de koopkracht in Friesland is het hardst gedaald de afgelopen jaren in Nederland. Werkgelegenheid in Friesland is heel kwetsbaar. Je kan van alle subsidies hebben, maar uiteindelijk moet de belasting in Friesland omlaag.
En dat zorgt er uiteindelijk voor dat mensen weer wat te besteden hebben. Zoveel mogelijk had de provincie net. Alleen nog bij die opzetten dan te vallen wel. We hebben maar één soort belasting hier. Dus we hoeven ook geen ideologische discussie. Profiteren dus alleen nog de meesten van dit auto. Hè? Ja, dat is dus vrijwel iedereen. Want het autobezit in Friesland is het allerhoogste. Bij jong en oud, bij arm en rijk. Geen enkele provincie is het autobezit hoger. En dat is ook logisch, want wij zijn afhankelijk van de auto met het platteland. Dus als wij die belastingen omlaag brengen, en het CDA wil die omlaag brengen, dat is echt een hard punt voor ons. Dan gaat het iedereen klinkt heel sympathiek, maar ik kan me indenken dat het soort mensen zitten van het zullen we ook krijgen. Ik kan me net heugen de periode dat het CDA je net mee regeerde. Die had dus altijd mij stemt, misschien zelfs voorstelt om die verhegingen te dwalen. En dan komt de Rauwe mij te vertellen van die mag er naar beneden, want die ben vies te heeg. Dat komt Trojem. Ja, minder belasting moet, maar er zit wel één verhaal bij. Wij hebben de afgelopen jaren onder leiding van de door u bejubelde en terecht Sietske Poepjes de week. Ja, nee, maar die bleef je hingen, hè? Nee, grapje. Nee, maar wij hebben de afgelopen jaren de wegen op orde gebracht in Friesland. En de wegen die nog komen, die zijn betaald. Dus we hebben inderdaad de belastingen de afgelopen jaren verhoogd, de autobelastingen, maar daar hebben we nuttig werk mee gedaan. De Centrale As, de Haak om Leeuwarden, Harlingen, Jouren. Al die projecten hebben we nu gedaan en die hebben we ook nu afbetaald. Want we hebben een boekhoudkundig slimme truc gedaan, vind ik, als CDA. We hadden 1,2 miljard NUON geld binnengekregen. En daarvan hebben we 500 miljoen gebruikt om versneld af te schrijven op de infrastructuur. En kort gezegd komt het erop neer dat je dan de komende 25 jaar op je begroting elk jaar 20 miljoen minder hoeft uit te geven. En onze stelling is, de wegen zijn nu op orde, die zijn betaald, dus de belasting kan en moet omlaag. En dat is een hutpunt, dus dat je hem dadelijk collegeonderhandelings gaat. Dan komt deze op de tafel te liggen. Reken er maar op. Maar ja, Joost is het zo stellig. Dan denk ik van, dat is zelfs een brekpunt. Als er partijen zitten, dat gebeurt net, dan hek je hem al. Nou ja, goed. Of zij hek je had je hem de grutste binnen. Ja, voor mij is heel belangrijk, dat echt meen ik oprecht, dat onze achterban het CDA weer de grootste maakt. En dat kan, het is moeilijk, maar het kan. We kunnen winnen woensdag. En als we de grootste worden, kunnen we dit punt stevig inbrengen. Wiegels Vjukkelmachine. Yes. Het is een band dat we net zo'n soort meer van jaren, maar wat we gelukkig een heel soort muziek van in het archief hebben. Ja. Daar wil je ook wat van draaien. Wat jaren we en waarom? Ja, we horen een bekend nummer, Ina Roin. Wiegels Wukkelmachine is Bols van de Roots. Dus deze chauvinist heeft hij dan direct op het lijstje staan als hij bij René Koster een uur ondervraagd wordt. Ik vond het een heel mooi nummer, altijd al geweest. Afgelopen 3 weken geleden hoorde ik hem weer. En toen ging het over het park in Bolsvaart. En zij zingt Ik wacht op iemand. Toen kreeg hij voor mij een andere betekenis, want in het park in Bols is ook ons zoontje onverwachts te komen te overlijden. Dus dan zie je in één keer dat een heel mooi nummer ook in één keer door de tekst, door wat er gebeurd is in het leven, ook een hele andere wending krijgt. Dus ik heb heel lang getwijfeld, zal ik het wel doen of zal ik het niet doen? Ik denk, ik doe het wel. Het mooie is, vind ik echt in Friesland, iedereen weet wel wat er bij ons gebeurd is. Iedereen weet ook, mag ook zien, we hebben de weg omhoog weer gevonden. Daar ben ik heel dankbaar voor met het gezin en de familie. Maar als ik bij ouderen op bezoek ben, hier in de verpleeghuizen, en ik stel me altijd even voor, de ouderen willen altijd eerst één ding tegen mij zeggen: de Rauwe, wij weten van het Lietse jonkje. Ja. En dat is echt de Friese cultuur. Je kan praten wat je wil, je mooi verhaal ha, maar we weten echt van het verdriet. En daar ben ik altijd geroerd door. Dus ook hier een uur praten over de politiek en over geloof, hoop en liefde, kun je ook niet voorbij. U zei al een paar keer, Sandra de Rauwe is altijd glimlachen en blij. Ben ik ook oprecht. Ik heb die blijdschap weer gevonden na het grote verdriet. Maar het is geweest, het heeft plaatsgevonden in ons leven. En Wiegels Wukkelmachine is een heel mooi nummer. En ja, met die tekst in het park, daar begint ze mee. Ja, in de Bols van het park heeft voor mij dus een bijzondere dubbele lading. Het
De laatste klap van Wiegels Wukkelmachine. Muziek die we draaien op verzoek van Sander de Rauwe, listloekers van het CDA. Nog altijd hier om tafel. Een uur lang, dat wil zeggen een radio-uren. Die geeft wat neus en wat reclametijd al, maar toch. En we draaien wat muziek voor zelfs. En we krijgen het in het oor van jou te jaren. Dat vinden we mooi. Maar het is nou campagnetijd. Jou bent wel een campagneman. Is dit de mooiste tijd van een politieke carrière? Van een man met een politieke carrière? Die politieke carrière die doet het niet hoor. Ik ben nu lijsttrekker, maar ik vind als politicus, want ik ben nu politicus, ik vind de campagnetijd altijd de mooiste tijd die er is. Omdat iedereen op scherp staat. De politici zelf, maar ook de journalisten. Dus er is veel aandacht voor de dingen. Maar ook de mensen op straat. Want iedereen weet, ik heb die kaart thuis. Ik moet er wat mee doen. Mensen worden geconfronteerd met de vraag. Laat ik die kaart liggen omdat ik boos ben of wat dan ook. Of teleurgesteld. Of pak ik hem op en maak ik gebruik van het recht wat hier 70 jaar geleden bevochten is door de Canadezen. Dus ik vind dezelfde campagnetijd ook de mooiste tijd. Lekker op straat. Mensen ontmoeten. Handen schudden. Praten. Alle reacties ontvangen. Maar ook openstaan voor alles en iedereen. Dus ik geniet zelf heel erg van de campagnetijd. Ik zeg er eerlijk bij. Er zijn ook mensen, ook met mijn eigen club, die vinden de campagnetijd altijd moeilijk, een beetje ingewikkeld. Maar ik leef ervan op. Ja, maar goed, je moet ook een beetje een soort allemansvriend wezen, had ik het idee. Je moet iedereen leuk en aardig en vriendelijk vinden. En als ze bij een punt komen, zeggen ja, gerut gelijk. Nee, wacht even, kijk. Mijn levensinstelling is, je moet altijd netjes en fatsoenlijk zijn. Ook tegen mensen die misschien even lelijk doen. En dat komt soms ook voor. Maar wat ik al eerder zei in de uitzending, wie goed doet, die goed ontmoet. En zoals het op straat ook. Als je mensen vriendelijk begroet en vraagt of je folder mag aanbieden. En als ze zeggen, nee, wil ik niks mee te maken hebben. Geen probleem, fijne dag verder. En dan zie je eigenlijk op die straat het al ontdooien. Dan denken mensen, oh ja, het kan ook vriendelijk. Ja. En mijn stelling is, als je dus zelf vriendelijk doet, dan is dat besmettelijk. En dat is ook het mooie in de campagne. We zullen even hoe draaien van Friesland. Ja. Ik kreeg trouwens, Joert nog een brugje terug van hier in die hekken van Friesland onder oren. Maar dat hiet een beetje met de ontsluiting van Friesland. Ja. Oer de Oosterdijk, maar dan wel met de trein. Ja, komt regelmatig terug. Is het een realistische dream? Het is een mooie dream, maar hij is net realistisch, denk ik. Want de lijn is te dun. Er is te weinig vervoer om mensen daar overheen te zetten. En dat betekent dat je omgerekend ongeveer, ik heb het wel eens op de achterkant van een sigarendoosje uitgerekend, maar dat je ongeveer €1200 voor een retourtje kwijt bent. Ja, dat is wat prijzen. Kijk wat te volle. Ja. Dus het is, dat is een dream die al uit insport voordat we hem eigenlijk formuleren. Nou ja, kijk, dan kom je op het verhaal van ga je iemand naar de mond praten, zeggen dat is een goed idee, het is campagnetijd, dan neem ik mee. En ik krijg deze variant best wel vaak van mensen te horen. En daarom heb ik me zelfs een keer op de achterkant van een sigarendoosje uitgerekend. Ja. Als ik dan tegen mensen zeg, het ken het. En dan hebben mensen daar ook vrede mee. Nou is het leuke van dreamen, het hoeft eigenlijk net te kennen. Nee. Het mij een soort utopisch beeld wezen van wat je verrekte graag willen. Ja, heerlijk. Wat wil je ook graag met Friesland? Kijk, als ik het heb over Friesland en ook mensen in Friesland, buiten Friesland, dan wordt altijd één ding genoemd, de meanskip. Als ik kijk naar mijn partij, het CDA, dan zeg ik heel vaak tegen jonge mensen, om het verschil te duiden, we zijn niet van de ik van een markt of het zij van de overheid, maar het wij van de samenleving. En in Friesland heb je dat nog heel sterk. De dorpen, maar ook de steden. We kennen elkaar nog redelijk goed. We spreken elkaar nog behoorlijk goed aan. We groeten elkaar. We hebben wel eens ruzie met elkaar en we komen er altijd weer uit. Dat is de kracht van Friesland. En tegen al het marktdenken in en tegen al die individualisering in, houdt Friesland stand. En als je aan mij oprecht vraagt, Sander, wat is jouw droom voor Friesland? Dan is die meerskip, ik in 2020 en 2030, het is in de marktwerking en het is in het ikke in. En dat kind, denk ik, dat is mijn droom voor Friesland. Nou, laten we hopen dat dat een realistische dream is. Ik denk het. En ik wil het leeuwen. En in het provinciaal bestuur kun je daarin bijsturen om hem dichterbij te krijgen? Ja, dat denk ik wel. En dat slaagt het nog beter dat CDA de grootste wordt? Nou, dat zou te makkelijk zijn. Ik denk dat we dan een goede slag maken, maar oren kent zeker ek. En meerskip is net alleen nog van het CDA. Ben je nog een paar droge dagen? Hele droge dagen, ja. En ik ben ontzettend blij dat... jou eens even inzoggen, het in jouw agenda. Wat doe je morgen? Morgen vanaf 8 uur de mensen ophalen en dan tot 's avonds door, denk ik. Zondag heb ik altijd helemaal vrij. Dat vind ik heerlijk. Dat is niet alleen vanwege het geloof. Dat bloot nou ik zag. Ja, blijft zelfs op het hoogtepunt nu zo. Dus al een mooie debat afgezegd. Net wat volkers mij net niks, nul, Nee, dat zeker niet. Daar hou ik ook niet van. Dat moet je niet doen. Okay. En maandag weer knallen. Dinsdag knallen. En ook gewoon woensdag tot en met 9 uur voor campagne met heel veel mensen. Want deze week zijn alleen al zo'n 700 CDA-vrijwilligers hier in Friesland actief. Nou, als je dan net winnen, dan weet ik het niet meer. Ik ook niet. Het zit er haast op. Het zit dat wij er dadelijk uitgaan met muziek van Gurbe Douwstra, 24+. Ja.
Ik ben 34, dus dit is het nummer van de takkomst. Ja, maar het zit er om te komen. Ja. Ken ik nog wel even zeggen dat wij er manje nog een keer binnen. En manje, dat is een wat oren jong praten zoals je hem de laatste 14 dagen went binnen. Want dan zit je de fjouwe partijen aan tafel, met de listloeker, die het nou net in de steerten zitten. Rini van der Sander van de Partij van de Dieren, Jan Waterlander van 50PLUS, Ad van der Kolk van Verdienen Lofts, Klaas Wassenaar van de Libertarische Partij. Alle fjouwer in één oren vertellen ze wat ze willen en wat ze binnen. En dat had Sander de Rauwe nodig. Dank u wel en een goede campagne verder. Dank u wel.